Toen we de grote tentoonstelling hebben gehad van de Rinsema's, toen hebben we een vaste vleugel ingesteld, zodat bezoekers ook na die Rinsema tentoonstelling vanuit het hele land hier naartoe kunnen komen. En dan verzekerd zijn van een aantal topwerken van Rinsema. Museum Drachten is een van de Frieske musea die het goed inspelen had op de onkundige bezuinigings. Maar exposities voor een specifieke doelgroep, grote communicatiecampagnes en liedse aanpassings, als een museumshop, giet het tegen goed met het museum. Je kan niet meer als museum het redden als je niet zorgt dat er ook nog wat andere inkomsten binnenkomen. En ik zie dat in mijn omgeving zeker. Ik denk ook wel dat er nou ik wil niet zeggen een nieuwe generatie, maar een generatie museumdirecteuren is opgestaan die daar veel bewuster mee omgaan. In Drachten gaat het zelfs zo goed dat er in vergelijking met de oude situatie haast 2 keer zo volle bezoekers komen. Museumfederatie Friesland zocht de ontwikkelings in Drachten als voorbeeld voor de toekomst. Hoe het musea hield iets meer als culturele onderneming werkje kennen. Er wordt heel veel samengewerkt. Gekeken waar bezuinigd kan worden. Zwaar ingezet op PR, toeristen. Goed ook straks de buitenlanders in de culturele hoofdstad komt eraan. Juist ook dat soort groepen heel goed bedienen. Daar liggen onze kansen. In Friesland binnen ontnota nog geen musea over de kop gaan. Op gewoon orenplakken in het land is dat al wel het geval. Toch is het net volslijn uit te sluiten dat ik hier musea de dwarren definitief sluiten matten. Maak je de verkeerde keuzes met een presentatie voor een doelgroep waar die niet aanslaat, dan heb je gelijk een acuut gevaar. Kom je in de rode cijfers, dan kom je er eigenlijk niet meer uit. En dat zie je ook in andere provincies, waar het met kleinere, professionele musea, zodat hier en daar echte grote problemen zijn.